wat een mooie plaat. The Beatles en Here Comes the Sun hier op Sleutelstad. Ja, dat is misschien ook wel een beetje waar. Hè? Het wordt al een beetje wat lichter weer buiten. En de zon komt al een beetje op deze mooie vrijdag. De laatste dag van de actie Sint voor iedereen. Ja, er komen dus heel veel cadeautjes binnen hè, hier bij Sleutelstad. En dat vinden we allemaal fantastisch. En het is echt alles wat langskomt. Ik ga dus nog een cadeautip geven voor vandaag. Maar ook boeken komen binnen. En daarom dat is belangrijk, boeken. Want we moeten wel allemaal een beetje blijven lezen. De ontlezing in Nederland moeten we tegengaan. En daarom lees ik altijd even rond dit tijdstip even een stukje voor uit een van de boeken die binnen is gekomen. Nou, ik heb nu een boek erbij gepakt. Het heet Beer en Vogel leren delen. Heel belangrijke boodschap. Even de situatie schetsen. Het is de winter. En in de winter hebben de dieren in het bos weinig te eten. Wat is weinig te vinden. De beer heeft normaal wel een winterslaap. Maar voordat de winterslaap begint, moeten de beer en zijn vriendjes genoeg voedsel verzamelen voor de hele winter. Nou, beer en vogel gaan op voedseljacht. Hoe gaat dat aflopen? Het sneeuwde en beer en vogel rilden. Brrr, wat een kou. De bergtoppen waren al wit. De winter kwam nu gauw. De dieren moesten in winterslaap, ze zochten sappig fruit. Maar beer ging vlug naar alle struiken en plukte er de bessen uit. Vogel vloog hem achterna en tjilpte: "Die zijn niet alleen van jou." Maar beer wilde niet naar hem luisteren en verstopte zich gauw. Vogel was boos op zijn beste vriend. "Beer, je bent aan het stelen. Iedereen krijgt honger als je niet wilt delen." Met zijn armen vol bessen rende beer naar zijn hol. "Ik ben een beer die veel moet eten, anders zit mijn buik niet vol." De volgende dag keek beer naar het bos. Er lag sneeuw op de grond. Beer dacht, waar is vogel gebleven? En hij keek goed rond. Beer ging gauw op zoek, want vogel was verdwenen. Hij liet een spoor van eten achter en legde bosjes op de stenen. Ja, waar is vogel? Hoe loopt dit af? Heeft vogel wel genoeg voedsel gehad? Heeft beer niet stiekem te veel voor zichzelf gehad, waardoor de anderen eigenlijk te weinig eten hadden? Nou ja, we gaan kijken hoe het afloopt. Mooi boekje. Beer en vogel leren delen. Een van de boeken die binnen is gekomen. Kom vooral langs voor meer boeken, voor meer andere cadeautjes hier. Het kan vandaag nog. Het is Friday. It's Friday, ja, then. zeg ik. It's Saturday, Sunday.